Zet even in de agenda 8 juni Neushoorn. Want dat staat dan volslijn in het teken van het Gila Festival. Drie mensen van de organisatie hier op de bank te zitten. Nog ga ik even een goed oefenen op de naam. Brian, Jay en Jamal. Ga ik het goed doen net? Ja, ja zeker. Hartstikke mooi man. Ik begin even met het midden. Wat voor feestje is het eigenlijk? Ten eerste bedankt dat we hier mogen zijn. Altijd welkom. Echt supergoed. Ja. Leuk ook om hier te zijn. Wat ik even wil vermelden is dat wij hier zijn als... drie jonge mannen die het leuk vinden om leuke dingen te organiseren voor de jongeren, voor de jeugd. Ik spreek namens Stichting House of Talents. Wij zetten ons in voor talentontwikkeling en jongeren in onze stad Leeuwarden. Ik ben hier samen met niemand minder dan Brian van Gila. Ja, toch? Ja, ik ben Brian van Gila. Normaal gesproken zijn wij een opnamestudio, dus wij doen opnames voor jongeren. En van allerlei soorten muziek. En toen gingen we onze handen bijeenslaan om toch nog even een evenement te organiseren. Omdat wij merken zeg maar, vanuit de jongeren dat zij wel opnemen. Ze hebben een mooi nummer uitgebracht, maar ze kunnen dan niet optreden. En hoe mooi is het als je tussen een best wel grote artiest kan staan in de line-up. Terwijl je 18 jaar bent en je hebt je eerste nummers uitgebracht. Dat is toch geweldig. Ja, je probeert wat dat betreft echt te stimuleren dus met jong talent. Ja, zeker, zeker. Dat is wel ons hoofddoel. Ja. Jou de microfoon maar even terug. Wat is er te doen 8 juni? Kun je me dat vertellen? Jazeker. 8 juni is het grootste scholenfeest. Daarom noemen we het ook het mega scholenfeest. Gila Mega Scholenfeest. Er komen bijvoorbeeld lokale talenten komen deze dag om op te treden. Dat kan zijn als DJ. Dat kan zijn als artiest, rapper, zanger, noem het maar op. Maar we hebben ook grote acts geregeld. Dat zijn Easy SB, staat er ook op. Kleine John en Chavante. En dat zijn zeg maar de main acts, de hoofdacts. En geweldig om hun hier, laat ik het zo zeggen... ik ben heel erg aan het nadenken hoe ik het best kan zeggen. Maar ik vind het gewoon superleuk. Ik kan nog steeds niet geloven dat we dit hebben neergezet. Ja. En ik ben er enorm trots op. Kan ik me voorstellen. Vertel even, wat voor soort muziek ben dit? Is dit van alles wat of net? Voornamelijk wel hip-hop. En ook een beetje afro. En ook wel R&B elementen. Ja. Vooral dat eigenlijk. Ja, maar dit leeft dus echt onder de jongeren, zeg maar. Dit soort van muziek, zeg maar. Ja, we zijn zelf ook op pad geweest toen we gingen flyeren voor het evenement met Bevrijdingsdag. En de reacties van de jongeren waren ook gewoon super positief. En eigenlijk wisten mensen ook al via hun kringen al over dit feest. Dus het is eigenlijk ook al een hele hype geworden. Ja. En daarvoor zijn we trouwens ook gewoon langs jongeren geweest. En hebben gevraagd van welke artiesten vinden jullie nou tof en waar houden jullie van? Ja. En zo zijn we eigenlijk op het besluit gekomen om dus ICSB, Kleine John en Chavante uit te nodigen. Ja. En lokale artiesten ook een kans te geven. Ja, het is een geweldige line-up. Het klinkt alweer als heel viervoet, maar we hebben natuurlijk de hele COVID-periode gehoord. En ik denk dat de jongeren van je generatie en die je op dit feest had, die hadden daar best wel een tik van kregen, denk ik. Had het zich wat hersteld voor een gevoel? Komen ze al hier om te feesten en om los te gaan en horen we? Ja, dat is een ingewikkelde vraag, maar het heeft wel veel impact gehad. Zeker, het heeft een hele grote impact gehad. Want ze moesten thuis blijven en kleine kringetjes. En nu is het alleen grote feesten. Wat je veel merkt is inderdaad met de impact van waar je het over had, COVID, die tijd. Heeft een hele grote impact gehad. Vooral op de jongere jongens, die konden niet op stap. Die hebben een heel stuk overgeslagen. Nou ja, in een sociale ontwikkeling, maar ook om je energie kwijt te kunnen. Klopt, maar daarnaast is het wel, op social media is het wel echt met stappen vooruit gegaan. Ja. En hebben we toch contact gehouden met deze jongeren via social media platformen. Ja, maar dit is real life, hè? Dat is belangrijk, hè? Ja, tuurlijk. Maar dat is het mooiste wat er is. Ja. Real life. En tegelijkertijd gaan we het ook opnemen. We maken er ook een aftermovie van. Dus voor de mensen die niet aanwezig zijn, jullie krijgen dit allemaal wel te zien. We hebben altijd de beelden nog. Daarom, we hebben de beelden nog. Maar real life is wel het allermooiste natuurlijk. Want de tijd van COVID willen we zo snel mogelijk helemaal vergeten. Ja, nee, ik wou er ook niet meer over beginnen. Maar god, die generatie heeft wel een tikker van gehad, laten we eerlijk zijn. Dat was niet leuk. Nee, dat is niet leuk. Alleen dat zorgt er niet voor dat we nu niet verder kunnen ontwikkelen. En nog harder kunnen gaan als daarvoor. Dubbel en dwars inhalen, toch? Precies. En daarom ook Stichting House of Talents. Wat ik al zei, we staan voor talentontwikkeling. En we hebben dus samen met Gila slaan we dus nu deze brug en willen we nog meer mensen bereiken. Dus door open te staan voor nieuwe kansen, ontwikkelingen, bereiken we gewoon veel meer jongeren. Dus als je niet kan delen, kan je ook niet vermenigvuldigen, zeg ik altijd. Dus bij deze ook een oproep naar iedereen die met ons wil samenwerken. Graag
laat van je horen. En ja. Waar moeten ze zijn? Is het een soort internetpagina of social media? Ja, we hebben een Facebookpagina, Stichting House of Talents. Daarnaast kunnen ze mij ook gewoon vinden op internet dus. En Gila heeft ook een eigen pagina. Daar kunnen ze zelf wel wat meer over vertellen. Ja, je moet nog even uitleggen, want Gila, waar staat dat voor? Ja, Gila is Indonesisch woord voor gek. We hebben een gekke studio, maken gekke muziek. We zijn allemaal gekke mensen. Gewoon prettig gestoord, laat ik het zo zeggen. Gekke wereld, maar wel in positieve zin inderdaad. Ja. Nee, wat over cultuur gesproken. Wij zijn natuurlijk hier Omroep Friesland. We hebben het heel vaak over de Friese cultuur. Maar Friesland is inmiddels meer. Veel meer invloeden. Ook een stad als Leeuwarden, maar ook Drachten, Heerenveen. Jij noemt het alleen Indonesisch, maar Surinaams, Turks, noem het allemaal maar op. Komt dat allemaal een beetje bij elkaar ook in zo'n House of Talents en ook op zo'n festival? Ja, zeker. We zijn multiculti, dus het maakt niet uit waar je vandaan komt. Iedereen is welkom. Ja. En, we vergeten het wel eens in Friesland dat het meer is dan alleen de Friese cultuur. Hè? Precies. Nee, iedereen is welkom. Al ben je paars. Blauw. Oh, blauw, het maakt niet uit. Nee, precies. Maar wat ik nog wel even wou benoemen, en we hebben natuurlijk echt ons best gedaan om dit zo goed mogelijk te organiseren. Maar het is ook nog gratis intree. Hè? Dus vandaar ook als je wat minder geld hebt, dan kun je ook nog alsnog gaan. Dus wij hebben Fries vergees. Vergees. Ja, vergees. Okay. Ja, heb ik weer wat geleerd. Je weet wat ze zeggen, hè? Gratis is altijd goed. Ja. Gratis is altijd goed. Ja, mooi man. Dit is 8 juni. Komt er nog meer van dit soort feesten? Ga je nog meer dingen doen ook met House of Talents? Ja, we hebben een heleboel mooie projecten nog die eraan komen. Ik kan een klein stukje verklappen. We zijn bezig met een heel mooi project. We gaan het verhaal van jongeren belichten. We gaan de mensen een kijkje geven in het hoofd van wat er zich allemaal afspeelt. Maar ook niet alleen wat er in jongeren hoofd afspeelt, maar ook wat er in ons hoofd afspeelt. Ook als organisatie, waar wij tegenaan lopen en waar wij onszelf nog in willen verbeteren. En een van die dingen is dus wel een hele mooie video maken. Dat sowieso. En even terugkomen op het feest. Het is van 7 tot 12 uur. Dus bij deze, kom langs. Het is 18 min feest, hè. Wel belangrijk om te weten. Ja, oude lul, zoals ik maar wat... Nee, maar jij ik mag naar de buren, ik mag naar scooters toe. Nee, bij deze ben jij uitgenodigd is goed, om te komen. Gezellig. Ja, mooi man. Tof jullie er zijn. 8 juni, nogmaals dames en heren. Het is totaal vergeest, het is in Neushoorn. Best onder de 18 en was gewoon alles mijn meidje. Van hip-hop tot R&B, maar gewoon het hele idee erachter. Ga nou naar Gila of ga even naar de site van Neushoorn. Jongens, succes. Wat mij betreft tot de volgende keer, oké? Yes, thank you very much. Hartstikke mooi.